Goedemorgen allemaal, welkom bij 's Ochtends met Jezus. Ik weet niet hoe u naar deze uitzending kijkt of waar u doorheen gaat, welke gevoelens u heeft. Maar ik las vanochtend een Bijbeltekst en die wil ik graag aan u voorlezen. Het staat in 2 Korinthe 1 en dan vers 3 en 4. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, de Vader die zich over ons ontfermt. De God die ons altijd troost en ons in al onze ellende moed geeft, zodat wij door de troost die wij zelf van God ontvangen, anderen in al hun ellende moed kunnen geven. Ik hoop dat deze tekst u vandaag bemoedigt en we zien u zo meteen graag terug na de pauze. Welkom terug en ook een heel hartelijk welkom aan dominee Terpstra. Fijn dat u weer in de BTL-studio bent. Graag gedaan. Zou u deze ochtend ook willen beginnen met ons met gebed? Zeker. Trouwe Heere, wij komen tot u. Wij weten niet precies wie wij bereiken, wie zullen kijken. Het is u bekend. En geef dat er voor veel van de kijkers een woord tussen zal zitten dat zij specifiek nodig hebben. Zegen daarom deze uitzending, Heere. We bidden het u om Jezus wil. Amen. Amen. Dank u wel. U wil graag iets met ons delen? Zeker. Ik stel voor dat we de Bijbel openen bij 1 Samuel 1. Ja. 1 Samuel 1. En daarvan lees ik in eerste instantie nu even de versen 1 tot en met 8. Goed. En dan lezen we als volgt. Er was een man uit Ramathaim Zovim, uit het bergland van Ephraim, en zijn naam was Elkana, zoon van Jeroham, de zoon van Elihu, de zoon van Togu, de zoon van Zoef, een Efratiet. En hij had 2 vrouwen, de naam van de ene was Hanna en de naam van de andere Peninna. Nu had Peninna kinderen, maar Hanna had geen kinderen. Deze man ging van jaar tot jaar zijn stad uit om zich in Silo voor de heren van de legermachten neer te buigen en offers te brengen. Daar waren de 2 zonen van Eli, Hofni en Pinehas, priesters van de heren. Wanneer de dag kwam dat Elkana een offer bracht, gaf hij delen van het vlees aan Peninna, zijn vrouw, en aan al haar zonen en haar dochters. Maar aan Hanna gaf hij een speciaal deel, want hij had Hanna lief. Maar de Heere had haar baarmoeder toegesloten. Haar tegenpartij treiterde haar telkens weer om haar kwaad te maken, omdat de Heer haar baarmoeder toegesloten had. En zo ging het jaar op jaar. Zo dikwijls als zij naar het huis van de Heere ging, treiterde zij haar zo. Dan huilde zij en at niet. Elkana haar man zei dan tegen haar, Hanna, waarom huil je? Waarom eet je niet en waarom is je hart verdrietig? Ben ik je niet meer waard dan 10 zonen? Ik zou in eerste instantie de blik even willen richten op de figuur van Elkana. Elkana die zijn gezin echt voorgaat in het dienen van de Heere. Je mag toch hopen dat een man zijn vrouw en kinderen daarin wil leiden, als hij in de Heere gelooft. En dat zien we hier gebeuren, omdat hij elk jaar met zijn beide vrouwen en met de kinderen op weg gaat naar Silo. Daar stond het heiligdom, daar was het tabernakel opgericht. En daar zoeken ze dan met elkaar de Heere. Vond een offerplaats en het beste deel werd aan de Heere geofferd. En van de rest had je dan een gezamenlijke maaltijd in of nabij het heiligdom van de Heere. Dus daarin kunnen we hem alleen maar prijzen. We kunnen hem ook prijzen vanwege zijn liefdevolle zorg voor Hanna. Want de Heer heeft haar baarmoeder toegesloten, heftig voor een vrouw. Zowel nu als toen, wanneer een vrouw kinderloos is, grijpt het gewoon diep in. Zeker in die tijd, want het werd gezien als een straf van God. Het lag hem altijd aan de vrouw, daar werd van uitgegaan. En het bijzondere is dat Elkana
zijn vrouw niet verstoot omdat zij hem geen kinderen kan schenken. Hij heeft haar lief en toont dat door haar van de offermaaltijd elk jaar een speciaal deel te geven. Dus extra veel en extra lekker. Wat een zorg voor haar. En aan de andere kant zien we toch ook iets in de figuur van Elkana waarvan je je afvraagt van ja, begrijp je het wel echt, hè? Ja, dat dacht ik ook. Dus in eerste instantie denk je, het is een godvrezend man. Het is een liefdevol man. Maar in derde instantie heb ik toch zoiets van, hoe zit dat? Want op het moment dat Peninna wel kinderen kan krijgen, voelt zij zich meer dan Hanna. Zoveel meer dat ze denkt Hanna denkt te kunnen gaan treiteren. En dat loopt elk jaar hoog op, zodat het gezinsmoment bij uitstek daarin het heiligdom voor Hanna elk jaar uitloopt op een drama. Ja. En dan toont Elkana zich toch van een minder gevoelige kant. Want hij zegt tegen Hanna, zijn lievelingsvrouw in feite: waarom huil je, waarom eet je niet en waarom is je hart verdrietig? Ben ik je niet meer waard dan 10 zonen? Met andere woorden, zeur niet zo over dat gemis van kinderen, want je hebt aan mij toch genoeg. Waarbij hij toch niet doorheeft hoe diep beschadigend het is voor een vrouw als zij geen kinderen kan baren. Terwijl haar verlangen daar zo naar uitgaat. Terwijl ze door Peninna zo vernietigend elke keer weer wordt geconfronteerd met het feit dat zij blijkbaar onvruchtbaar is. En dan denk je van, Elkana, waarom snap je het nou niet? Ja, ik vroeg me inderdaad ook wel, ik kreeg een soort van gevoel van dat hij het ergens goed wil doen voor haar, maar niet weet hoe hij nog meer voor haar kan zorgen of zo. Zou dat er ook iets in zitten? Een soort van hulpeloosheid van, is het niet goed genoeg wat ik doe? Ik kan niet meer voor je doen. Zoiets? Ja, ik denk wel dat je daarin gelijk hebt. En in omstandigheden van verdriet vinden mensen het vaak heel moeilijk om op de juiste manier te reageren in de richting van degene die verdriet heeft. Of het nou na een sterfgeval is, of werkeloosheid, of in dit geval kinderloosheid. Hoe geef je op een juiste manier de houding? En Elkana schiet daarin ook tekort, maar tegelijkertijd besef je dan ook weer hoe moeilijk het is om op de juiste manier met mensen mee te leven en het juiste te zeggen. Ja. Bijvoorbeeld ook in de kerk wordt wel eens gezegd dat het pastoraat, dus de zorg voor gemeenteleden, dat het vooral luisteren en nog eens luisteren is. Dat is wel zo. Maar het komt ook wel aan op spreken, Ja. op het goede weten te zeggen. De ander hoopt natuurlijk net dat bemoedigende woord te horen of Ja. dat meeleven. En daarin faalt Elkana helaas, hoezeer we verder ook hem kunnen bewonderen, omdat hij zijn gezin wel voorgaat in het dienen van de Heer. En mijn vraag is dan ook of er vandaag ook onder de kijkers nog van die mannen zijn die hun gezin voorgaan in het dienen van de Heer. Het lijkt me een goed moment om even naar een korte pauze te gaan. Laten we dat doen. Welkom terug. Dominee Terpstra, u wilde ons nog wat meer vertellen over 1 Samuel, begreep ik? Heel graag, want er zit zoveel in dit hoofdstuk. Het is opvallend wat Hanna met haar nood doet. Op een gegeven moment kan ze het niet meer aan. De confrontatie met het pestgedrag van Peninna wordt haar te veel. Met het onbegrip van haar man. Dus wat lezen we dan in vers 9 van hetzelfde eerste hoofdstuk van 1 Samuel? Toen stond Hanna op nadat men in Silo gegeten en gedronken had. Nu zat Eli de priester op een stoel bij een deurpost van de tempel van de Heere. Bitter van gemoed bad zij tot de Heere en zij huilde erg. Zij legde een gelofte af, zij zei: Heere van de legermachten, wanneer u werkelijk de ellende van uw dienares aanziet, aan mij denkt en uw dienares niet vergeet, maar aan uw dienares een mannelijke nakomeling geeft, dan zal ik die voor al de dagen van zijn leven aan de Heere geven. Dan zal geen scheermes op zijn hoofd komen. Tot zover. Nou, wat mij hierin opvalt is wat zij doet met haar nood en verdriet.
Het valt me in mijn werk in het pastoraat in de gemeente ook vaak op dat je met onbegrepen verdriet twee kanten op kunt. Je kunt afstand nemen van de Heer en van zijn dienst. Grote vragen krijgen bij God en het geloof. Maar ik zie Hanna juist de beweging naar de Heer maken. Ze gaat terug het heiligdom in. En ze legt haar nood aan de Heer voor. In een indringend gebed. Daarbij valt op hoe ze de Heer aanspreekt, namelijk als de Heere van de legermachten. Heere wordt hier geschreven, in mijn vertaling, met kleine hoofdletters. Wat wil dat zeggen? Dat het hier om de meest heilige naam van God gaat. Het is de trouwe God van het verbond die hier wordt aangesproken. Die toch beloofd heeft om zijn aangenomen kinderen van alle goeds te voorzien, van alles wat ze nodig hebben. Wat Hanna hier eigenlijk doet, is pleiten op de naam van de Heere. En tegelijkertijd beloven dat ze dat kind niet voor zichzelf gaat houden. Dat ze de ontvangen zegen, als die haar geschonken wordt van een zoon, weer terug wil geven aan de Heere. Nou, dat is nogal wat. Ja. 2 dingen hierbij pleiten wij op de trouw van God. Als we hem in ons leven mogen kennen, doen we dat met evenveel volhardendheid als Hanna het deed. Heere, u bent toch die God die als vader beloofd heeft uw kinderen van alle goeds te voorzien. Wilt u alstublieft woord houden? Mag je de Heer indringend om vragen, op grond van zijn eigen naam. Dat voelt misschien inderdaad... wat is het goede woord? Ik denk dat het ook voor ons misschien best als brutaal kan voelen om dat op die manier aan God te vragen. Wie bang is brutaal te zijn, moet dan eens op psalmen lezen. Want daar staan zulke indringende gebeden in. Wat mij dus ook opvalt is dat Hanna bereid is haar kind af te staan. Als wij gezegend worden, willen we dan die zegen ook weer terug aan de Heere geven. Willen we wat hij ons schenkt besteden in zijn dienst. Straks in maart hebben we weer de traditie van de jaarlijkse biddag voor gewas en arbeid. En dan vragen we om zegen over al het werk. Dan vragen we of we van God mogen ontvangen. Jazeker, dat is goed. Maar wat willen we met wat we krijgen? Goed zorgen voor onszelf, natuurlijk, moet voor ons gezin, als we dat mogen hebben. Maar in tweede instantie is het toch ook goed als we van wat we krijgen afstaan aan de Heer en aan zijn dienst. Ook van onze bezittingen. Van ons geld, van ons goed, van onze tijd, inzet en energie. De Heer heeft er recht op. De Heer geeft ons geen zegen, louter en alleen voor ons eigen genoegen. Nou, dat bidden gaat zo een poosje door dan in het heiligdom. Eli die heeft toch wel wat door dat het wat anders is dan anders, want normaal werd er in die tijd hardop gebeden. En Hanna die prevelt blijkbaar, waarop Eli de hoge priester denkt, ja maar dit is niet in orde. Dit is niet normaal. Deze mevrouw die moet maar even naar huis toe om haar roes uit te slapen. Ja. Dus we leren Eli niet altijd op een positieve manier kennen, moet ik zeggen. Dat zal verderop ook wel blijken in deze serie. Maar hier zien we hem toch als een bewaker van het heiligdom en daarmee van de heiligheid van de Heer, waar iedereen die daar in de kerk, in het heiligdom komt, ontzag voor moet hebben. Ja. En dat leert ons toch ook wel weer wat over hoe wij voor de Heer hebben te treden. Laten we dat in de geest van eerbied en ontzag doen. En in elk geval staat Hanna haar vrouwtje wel, om het zo te zeggen, want ze vlucht niet weg. Had zich ook geïntimideerd kunnen voelen door deze machtige man. Nee, ze zegt ronduit, ik heb mijn ziel uitgestort voor het aangezicht van de Heer, want ik ben een diep bedroefde vrouw. En dan leren we Eli opnieuw op een positieve manier kennen. Als hij in vers 17 zegt, ga in vrede en de God van Israël zal u geven wat u hem gebeden heeft. Dan denk ik van, dat is toch een dienaar van het woord en een pastor die diep bedroefde vrouw weet te bemoedigen. Ja. En met een hele sterke belofte. Ja, dat is wel inderdaad. Het zal je maar gezegd worden. Nou, een hele grote belofte, net wat je zegt. Want en ook direct. Ja. Ze hoeft niet te wachten. Nee. Ja. Ze krijgt direct het antwoord hierin. Hij bemoedigt haar met een belofte van de Heer. Nou, dat is de taak van alle pastoraat, van allen die werken in de kerk als voorganger. Bemoedig de mensen
met Gods eigen woord en belofte. Wij kunnen dat niet altijd op deze manier doen. Hier spreekt echt, ik zou bijna willen zeggen, de hoge priester in functie, die ook het woord van de Heere mag doorgeven. En dat is zo mooi, ook als je dat bedenkt, dat in die tijd, zoals we verderop ook nog zullen horen, waarin het woord van de Heere schaars was, waarin God zelden nog sprak, waarin God zijn handen leek af te trekken van zijn volk, toch weer een woord van de Heere klinkt. Wij zullen zien dat door middel van de geboorte van Samuel uiteindelijk de Heere een keer brengt in de noodsituatie van zijn volk. En hier zien we heel voorzichtig in het pikkendonker van Israël van dat moment een heel klein lichtstraaltje doordringen. De Heere heeft weer gesproken. Is het nog zo'n kort woordje. Maar voorzichtig begint de vrieskou plaats te maken voor licht, warmte, een stukje vreugde. Het is ook wel weer kenmerkend voor hoe de Heere werkt. Namelijk dat hij altijd heel klein begint, of heel vaak heel klein begint, om een grote verandering tot stand te brengen. We gaan weer even naar een pauze en we hopen u zo terug te zien. Hallo, welkom terug. Graag horen we van dominee Terpstra verder waar hij gebleven was. In 1 Samuel 1. Heel goed. De Heere houdt woord. En we lezen dan in vers 20 van hoofdstuk 1 van 1 Samuel dat Hanna zwanger werd, een zoon baarde en hem de naam Samuel gaf. Want, zei ze, ik heb hem van de Heere gebeden. Ze gaat niet meer mee met het jaarlijkse offer in het heiligdom. Ze wil het kind naar het heiligdom brengen op het moment dat hij van de borst ontwend is. Tot die tijd houdt ze zich in huis blijkbaar. Of in elk geval dat ze niet naar het heiligdom gaat. En mij valt ook wel op aan vers 23 dat Elkana wel meegaat in de belofte van zijn vrouw. Hij had ook kunnen zeggen, ben je gek? Dan heb ik eigenlijk een zoon van jou en dan blijft hij ook hier. Wou je het in je hoofd om hem te willen afstaan aan de Heere, maar Elkana staat uiteindelijk toch achter zijn vrouw. Ja. En uiteindelijk is er binnen dit huwelijk sprake van een geestelijke eenheid. Ze willen samen de Heere dienen. Ook als dat grote consequenties heeft. Want het is nog wat om je eerstgeboren van je lievelingsvrouw weer terug te geven aan de Heere op zo'n manier. En dan volgt dat ontroerend moment dat Hanna op weg gaat met een grote gave, 3 jonge stieren, een grote hoeveelheid meel en wijn, en hem dan in dat heiligdom van de Heere brengt. Wat moet er door haar heen gegaan zijn toen ze die reis maakte, toen ze steeds dichter bij het heiligdom kwam, toen ze tenslotte zag liggen. Ze moet beseft hebben, hier ga ik mijn jongen achterlaten. Moet hartverscheurend geweest zijn. Kun je nog zo'n gelovige vrouw zijn. Bovendien, dat moet allemaal bekend zijn geweest, was het in dat heiligdom niet pluis. Daar was van alles aan de hand door toedoen van die zonen van Eli, Hofni en Pinehas. Dus om je kind in zo'n situatie achter te moeten laten, vraagt enorm veel geloof. Ja. Maar ze weet dat geloof op te brengen. Ik leer Hanna hier kennen als een prachtige vrouw en een krachtige vrouw. En het valt mij wel vaker op dat als de Heer redding wil brengen aan zijn volk in een noodsituatie, dat het juist een vrouw is die optreedt. Vaak ook nog een vrouw met een probleemsituatie, zoals onvruchtbaarheid. Denk ook aan Sarah. Denk aan Elisabeth. Maar de Heer weet telkens vrouwen te gebruiken, hoe moeilijk een persoonlijke situatie ook is, om zijn volk te redden. Wat is de Heer een God van wonderen als hij zijn volk komt te redden? Vaak op de meest ongedachte wijze. Ja, dank u wel. Dank u wel voor deze overdenking uit 1 Samuel 1. Ik begreep dat u
ook dat dit meer een deel uitmaakt van een serie. Dus daar ben ik benieuwd naar. En ik hoop u thuis ook, dat u volgende keer weer kijkt op zondagochtend naar het programma Ochtenden met Jezus. Tot dan. Goedemorgen allemaal, welkom bij het programma 's Ochtends met Jezus. Ik wil u graag een tekst voorlezen uit Psalm 118 en boven de psalm staat feestzang na verlossing. Oftewel, er gingen ook moeilijke tijden aan vooraf. En ik lees vers 24. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. Laten wij juichen en ons verheugen. Ik wens u toe dat dit ook vandaag een dag mag zijn waarover u kunt juichen en waarin u zich kunt verheugen. En ik hoop dat deze uitzending van 's Ochtends met Jezus daarin bij mag dragen. Tot zometeen.